Goedemorgen gemeente, welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via livestream. De derde zondag van de 40 dagen tijd. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Nel Hiemstra verankeren, Sietsemaeweg 11. De eerste collecte vandaag is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is dominee E.P. M.V. Muilwijk Huis uit Workum. Lector is Kwasien van der Veen. De organist is Menzo Roon. Na de dienst is er weer gelegenheid om koffie te drinken. En ons intochtslied is vandaag Psalm 84, vers 1 en 3. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst toe. Laten we een ogenblik stil zijn om ons persoonlijk voor te bereiden op deze dienst. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk dat zijn hand eenmaal is begonnen. Genade u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus door de Heilige Geest. Amen. Wat doe je als jouw omgeving je met een scheel oog aankijkt? Omdat jij je leven anders invult dan dat men gewend is, volgens de gangbare normen. Wat doet jouw omgeving als jij om wat voor reden aan de grond zit? Wat zou dan mooi zijn
als er iemand in jouw leven verschijnt die jou in jouw situatie uittilt of helpt om verder te kunnen. Vandaag lezen we 2 Bijbelgedeelten die gaan over mensen wanneer het niet gaat zoals gangbaar of gewenst is. En lezen we hoe er perspectief kan komen. Er is weer toekomst. Er is weer hoop. En ik heb begrepen dat u deze weken stilstaat bij de beelden van hoop. En daar willen we dan nu ook over zingen. Laten we samen bidden. Heer, onze ogen zijn denkbeeldig op u gericht. Wij zien u niet, maar vertrouwen erop dat u ons ziet, zoals we hier of elders betrokken zijn. U weet wat er allemaal in ons omgaat. Leeg of juist overvol. Blij of verdrietig. En toch nemen we tijd om ons bezig te houden met ons geloof in u. Of misschien is het wel twijfel. Er gebeurt zoveel in deze wereld waar we geen raad mee weten. Oorlogen die maar doorgaan. Vervolging van christenen en andere andersdenkenden in hun land. Die de ruimte niet krijgen om te leven. En het soms met de dood moeten bekopen. Wij bidden u voor hen. Geef hen kracht. Geef hen mensen op wie ze aankunnen. We danken u voor de vrijheid die we hier hebben. Vrijheid die ook verantwoordelijkheid met zich meebrengt. En die wij niet altijd nemen of op de goede manier oppakken. En daarmee anderen tekort doen, beschadigen. Wij bidden u niet alleen om vergeving, maar ook om bewustwording van hoe wij in het leven staan. Hoe wij met u, de ander, onze omgeving en onszelf omgaan. Hoor ons zo in Jezus' naam. Amen. Laten we met elkaar zingen lied 221, 1, 2 en 3.
Laten we bidden. God, het gaat zo vanzelf. Gedachten over anderen vormen. De een meer kansen te geven dan de ander. Opdat hij ons eenmaal meer of minder sympathiek is. Soms zelfs zonder aanwijsbare reden. Open ons de ogen om goede inschattingen te maken. Geef ons wijsheid om met andere mensen om te gaan. Ook al zijn ze niet uit hetzelfde hout gesneden als wij. Leiden ze een ander leven als wij. Laat uw geest in ons doorwerken. Niet alleen bij het lezen en horen naar uw woord, maar ook in ons dagelijks leven. Hoor ons zo in Jezus' naam. Amen. Er zal voor u gelezen worden Jesaja 58, vers 6 tot 12. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het boek van de profeet Jesaja, hoofdstuk 58, de versen 6 tot en met 12. Is dit niet het vasten dat ik verkies? Misdadige ketenen losmaken, de banden van het juk ontbinden, de verdrukten bevrijden en ieder juk breken? Is het niet je brood delen met de hongerigen, onderdak bieden aan armen zonder huis, iemand kleden die naakt rondloopt, je bekommeren om je medemensen? Dan breekt je licht door als de dageraad. Je zult voorspoedig herstellen. Je gerechtigheid gaat voor je uit. De majesteit van de Heer vormt je achterhoede. Dan geeft de Heer antwoord als je roept. Als je om hulp schreeuwt, zegt hij, hier ben ik. Wanneer je het juk van de onderdrukking uitbandt, de beschuldigende vinger en de kwaadsprekerij, wanneer je de hongerige schenkt wat je zelf nodig hebt en de verdrukte gul onthaalt, dan zal je licht in het donkere verschijnen. Je duisternis wordt als het licht van het middaguur. De Heer zal je voortdurend leiden. Hij zal je verkwikken in dorre streken. Hij maakt je botten sterk en krachtig. Je zult zijn als een goed bevloeide tuin, als een bron waarvan het water nooit opdroogt. Je eigen mensen zullen weer opbouwen wat al eeuwenlang verwoest ligt. Fundamenten, door vroegere generaties gelegd, zullen weer worden hersteld. Dan zal men je noemen hersteller van muren, herbouwer van straten. We zingen nu lied 444, de versen 1, 2 en 3. Amen.
hoor dan nu naar het woord uit het Nieuwe Testament van de evangelist Johannes, Johannes 4, vers 1 tot 20 en de versen 39 tot 42. Gesprek met een Samaritaanse vrouw. Toen Jezus hoorde dat aan de Farizeeën verteld werd dat hij meer leerlingen maakte en er ook meer doopte dan Johannes. Jezus doopte overigens niet zelf, zijn leerlingen deden dat. Verliet hij Judea en ging weer naar Galilea. Daarvoor moest hij door Samaria heen. Zo kwam hij bij de Samaritaanse stad Sichar, dicht bij het stuk grond dat Jacob aan zijn zoon Jozef gegeven had, waar de Jacobsbron is. Jezus was vermoeid van de reis en ging bij de bron zitten. Het was rond het middaguur. Toen kwam er een Samaritaanse vrouw water putten. Jezus zei tegen haar: "Geef mij wat te drinken." Zijn leerlingen waren namelijk naar de stad gegaan om eten te kopen. De vrouw antwoordde: "Hoe kunt u als Jood mij om drinken vragen? Ik ben immers een Samaritaanse." Joden gaan namelijk niet met Samaritanen om. Jezus zei tegen haar: "Als u wist wat God wil geven en wie het is die u om water vraagt, zou u hem erom vragen en dan zou hij u levend water geven." "Maar Heer," zei de vrouw, "u hebt geen emmer en de put is diep. Waar wilt u dan levend water vandaan halen? U kunt toch niet meer naar Jacob, onze voorvader? Hij heeft ons die put gegeven en er zal nog uitgedronken en er zelf nog uitgedronken en ook zijn zonen en zijn vee. Iedereen die dit water drinkt, zal weer dorst krijgen," zei Jezus. "Maar wie het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef, zal in hem een bron worden, waaruit water opwelt dat eeuwig leven geeft." "Geef mij dat water, Heer," zei de vrouw. "Dan zal ik geen dorst meer hebben en hoef ik ook niet meer hierheen te komen om water te putten." Toen zei Jezus tegen haar: "Ga uw man eens roepen en kom dan weer terug." "Ik heb geen man," zei de vrouw. "U hebt gelijk als u zegt dat u geen man hebt," zei Jezus. "U hebt 5 mannen gehad en degene die u nu hebt is uw man niet. Wat u zegt is waar." Daarop zei de vrouw: "Nu begrijp ik, Heer, dat u een profeet bent. Onze voorouders vereerden God op deze berg en bij u zegt men dat in Jeruzalem de plek is waar God vereerd moet worden." In die stad kwamen veel Samaritanen tot geloof in hem, door het getuigenis van de vrouw. "Hij weet alles van me." Ze gingen naar hem toe en vroegen hem bij hen te blijven. Toen bleef hij nog 2 dagen. Nog veel meer mensen kwamen tot geloof door wat hij zei. Ze zeiden tegen de vrouw: "Wij geloven nu niet meer om wat jij gezegd hebt, maar we hebben hem zelf gehoord en we weten dat hij werkelijk de redder van de wereld is." We zingen nu lied 188, de versen 1 tot en met 4.
Zullen we nader verkondigen met elkaar zingen, lied 653, 1 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, dat doe je toch niet? Of, dat zijn we zo niet gewend. Kun je wel eens verwijtend of bezorgd denken als je iemand iets hoort zeggen of doen? Of misschien is die ook wel eens gezegd, dat doe je toch niet? Gedachtes die ook bij verschillende personen in Johannes 4 in hun hoofd rond zouden kunnen zien spoken. Alles gaat er anders dan gewoon. Laten we bij het begin beginnen. Jezus hoorde dat er over hem gekletst werd. Dat doe je toch niet? Gebeurt hier dus wel. En zo zijn we dat niet gewend. Misschien toch wel. De geestelijk leiders werd verteld dat Jezus meer leerlingen maakte en doopte dan Johannes. Of Jezus of wel of niet doopte, is misschien niet eens zo belangrijk. Wat wel belangrijk is, dat hij veel aanhang kreeg. En waarom dit aan de Farizeeën werd verteld? Dat laat zich raden. Oprechte waarschuwing, die Jezus is vreemd bezig. Hij trekt mensen van de rechte leer af. Dat is ook uiteindelijk de veroordeling van Jezus. Godslastering. En sommigen zullen dat zeker gemeend hebben. Of was het toch opstoken? De Jezusbeweging zou wel eens zo groot kunnen worden dat jullie gezag en respect ondermijnd zal worden. Hoe dan ook, Jezus wil die praat niet en verlaat Judea. Hij gaat weer door naar Galilea. En hij gaat via Samaria. Hij nam letterlijk en figuurlijk de kortste weg. In de vorige vertaling stond zegt, hij moest door Samaria gaan. Hij ging letterlijk niet met een boog om Samaria heen, maar er dwars doorheen. Hij nam de kortste weg. Figuurlijk nam hij ook de kortste weg. Hij nam namelijk de kortste weg in het gesprek bij de vrouw die hij ontmoet bij de put. Een vrouw, zo blijkt uit het verhaal, met een nogal ongebruikelijke achtergrond in die tijd. De zon staat hoog aan de hemel als Jezus rond het middaguur gaat zitten bij de bron. Hij heeft niets bij zich om water uit de put te halen. En zijn leerlingen zijn op weg om boodschappen te doen, ook op het heetst van de dag. Jezus kan niet anders dan wachten. Zitten bij de put. Hij zit bij de Jacobsbron. En dat was niet zomaar een bron. Het was de Jacobsbron bij Sichar. In Genesis 33 staat hoe Jacob voor 100 geldstukken van de zonen van Hemon een stuk land kocht ten oosten van Sichem, waar hij een altaar oprichtte. Sichar, die put, dat plaatsje ongeveer daar 1 kilometer vandaan. Over de Jacobsbron deden van oudsher verschillende verhalen de ronde. De bron zou dezelfde bron zijn als waaruit Abrahams knecht Eliezer Isaaks vrouw Rebekka ontmoette. En waar Jacob op zijn vlucht zijn bruid Rachel vond. Een bron met herinnering. Jezus alleen, bij die bron, dorstig en moe. Geen emmer om in de put te laten zakken om water uit te halen. Hij is afhankelijk van wat er komt, of waar discipelen mee terugkomen straks. Hij zit daar. Een tijdstip waar je eigenlijk niet van iemand nog iets kunt verwachten. Hoe lang Jezus heeft moeten wachten voordat er iemand komt, staat er niet. Er komt een vrouw water putten. Blijkbaar is ze alleen. Er staat tenminste nergens dat er andere mensen bij waren. Er staat ook niet dat zij ook echt op het allerheetst van de dag kwam. Vaak wordt het wel zo gelezen.
dat ze op het heetst van de dag kwam, omdat ze door iedereen gemeden werd vanwege haar verleden. Het zou kunnen. Maar dan wordt het misschien wel een beetje moeilijk te verklaren waarom ze aan het eind van het verhaal gehoord wordt door zoveel mensen. Blijkbaar had ze wel mensen om haar heen die haar serieus namen. Er komt een gesprek op gang. En wanneer je het gesprek tussen Jezus en de vrouw leest, dan kun je afvragen of het wel een echt gesprek was. Het leest lastig. Deze twee mensen lijken niet goed op elkaar te reageren. Als de een iets zegt, dan lijkt het net alsof de ander er een woord uit oppikt en daarop inhaakt, zonder echt goed naar de spreker geluisterd te hebben en daarop reageert. Ze ontmoeten elkaar, Jezus en de Samaritaanse. Jezus vraagt haar om water. Je ziet haar denken, zo doen we dat hier niet. Kent die man de regels niet? Hoe kan hij als rechtgeaarde Jood om drinken vragen aan mij, een Samaritaanse vrouw? Dus en het verschil tussen man en vrouw en de barrière Jood-Samaritaan. Jezus lijkt die twee grenzen, twee taboes te doorbreken. Joden gingen niet met Samaritanen om, omdat Samaritanen uitgegaan werd dat zij zich niet aan de Joodse voorschriften hielden. Ze waren onrein. Jezus spreekt niet alleen aan, goedemorgen, goedemiddag, maar hij vraagt ook nog een gunst van haar. Ja, hij heeft niks te bieden, lijkt wel. In gedachten zie je de vrouw meewarig zijn hoofd schudden. Zo doen we dat hier niet, meneer. Want het niet omgaan van Joden met Samaritanen hield ook in dat ze niet aan elkaar spullen kwamen. Laat staan uit dezelfde beker of kruik of emmer drinken. Dat doe je niet. Het lijkt ook wel een beetje dat de vrouw, wellicht gehard door het leven, Jezus wil laten merken dat hij wel erg simpel lijkt. Dat ze een beetje cynisch naar Jezus kijkt. Dit zijn we hier niet zo gewend, meneer. Zonder hulpmiddelen water uit een put krijgen. Het lijkt zoiets op stadskinderen die denken dat melk uit het pak uit de supermarkt komt. Wat is een uier? Dat de vrouw het een en ander heeft meegemaakt, blijkt ook wel uit het vervolg. Ze heeft de nodige deuken, teleurstellingen, hoe dat dan ook gelopen is, opgelopen in het leven. Ze leeft inmiddels met haar 6e man. Of ze nou gescheiden is of weduwe is, maakt niet uit even. De manier waarop ze met deze man leeft, misschien zou ik tegenwoordig wel zeggen samenwoont, gold niet als legitiem of een latrelatie had, weet wij veel. Het waren andere tijden. In ieder geval genoeg om toch een beetje vreemd tegenaan te kijken. Ook als je gepokt en gemazeld bent door het leven, gehard bent door het leven, of misschien juist heel onzeker, dat je het liefst verbergt voor andere mensen, kun je verrast worden omdat iemand anders je het ziet staan. Graag door jou geholpen wil worden. Hé, iemand ziet dat ik ook nog wat kan. Dat ik er ook nog ben. Dat ik van nut kan zijn. Dit ben ik niet gewend. En dan komt de spraakverwarring over het water. Het levende water. Water waar je nooit meer dorst van zal krijgen. Die vrouw wil dat wel. Dat zou mooi zijn. Nooit meer met water hoeven te sjouwen. Dan zegt Jezus dat ze haar man moet gaan halen. Een pijnlijke situatie, want er komt de aap uit de mouw. Zij zegt, ik heb geen man.
Maar blijkbaar leefde ze op de een of andere vorm wel met een man. En was dat niet van de regels van toen er nog regels waren. Of niet zoals wij dat gewend zijn. Of zoiets doe je niet. Zij wel. Want een man die ze nu heeft, is haar man niet. Wat dat ook betekent. Hoe het ook in elkaar zal zitten, er klopt iets niet in het leven van die vrouw. En Jezus weet dat. De vrouw heeft in de gaten dat hij dat weet. Maar ervaart, ook al weet hij het, zij ervaart dat ze niet afgewezen wordt. Zij ziet dat Jezus een bijzonder iemand is. Een profeet. Jezus zag meer in deze vrouw dan slechts haar afkomst en haar levenswijze. Ja, hoe komt het dat iemand leeft zoals die leeft? Hij spreekt haar aan als mens. Een mens die blijkbaar aangesproken, gezien wil worden. Een mens. Hoe ze in deze omstandigheden is gekomen, staat er niet. Doet er waarschijnlijk ook niet meer toe. Wat ertoe doet, is dat ze een kans krijgt. En dat is typisch iets van Jezus. Dat hij contact zoekt met mensen die aan de rand van de maatschappij leven, staan, geduwd zijn. Zieken, mensen met een besmettelijke ziekte, vrouwen. Hij zet ze als het ware in het licht. Laat ze zien, ervaren dat ze waardevol zijn. Ondanks hun smet, of hoe je dat ook noemen wilt. Jezus probeert haar duidelijk te maken, dat is een hele sprong die hij maakt. En logisch dat ze het ook allemaal niet begrijpt in deze instantie. Jezus probeert haar duidelijk te maken dat hij zelf een godsgeschenk is. Maar behalve als godsgeschenk maakt hij hier zich ook bekend als de schenker van levend water. En daar gaat de vrouw om. En dat is best een vreemde reactie op haar vraag hoe Jezus er toch bij komt om haar, een Samaritaanse, om water te vragen. Logisch dat zij daar niks van begrijpt en blijft hangen bij dat levende water, want dat spreekt haar wel aan. Daar kan ze iets bij denken, maar een persoon, een godsgeschenk, dat levende water. En de vrouw zal er zeer waarschijnlijk aan stromend water gedacht hebben. Ergens onderin is. Dit in tegenstelling tot het dode, stilstaande water uit zelfgemaakte regenbakken. Dat na verloop van tijd wat drabbig wordt. Blijkbaar was de bron van Jacob daarboven een stenen waterput gebouwd. Ligt met een steen erbovenop, dat er geen viezigheid in kon vallen. Zodat men desgewend een emmer naar beneden kon laten zakken om uit de bron te putten. Dan moet je wel een emmer met een touw hebben. Maar de man die de vrouw levend water zou geven, heeft niet eens een emmer bij zich. En de put is diep. Zonder emmer kan hij het levende water niet bovenhalen. Daarom heeft hij haar nodig, maar we komen niet aan elkaar spullen. Bovenste water in een oppervlakte is troebel. Daar beneden is levend, zuiver water. Dit lijkt wel wat diepzinnig. Om een mens goed te begrijpen, echt begrijpen hoe mensen ertoe gekomen zijn dat, moet je soms diep graven. Wij zien vaak alleen maar de troebele buitenkant. En daar beoordelen mensen we vaak op. Terwijl achter die troebele buitenkant een prachtmens kan schuilen. Maar door omstandigheden of wat dan ook is die aan lager wal geraakt, zoals we dat noemen. Helaas kan het andersom ook. Mensen die er keurig verzorgd uitzien, precies weten hoe het moet. En als je doorgraaft, een mens tegenkomt bij wie je liever uit de buurt wil blijven, niet te vertrouwen. Het levende water waar Jezus op doelt, blijkt later in het evangelie
is de Evangelie van Johannes, is de Heilige Geest. Hij dorst de les naar God en naar het ware leven. De bron waaruit mensen kunnen putten. Hun inspiratiebron. Dit bronwater wordt tot een waterbron bij degene die zich onder invloed van de Heilige Geest door God laten leiden. Jezus belooft van zo iemand een heilsfontein voor anderen te zullen maken. Niet alleen zijn eigen dorst is dan gelest, maar in hem zal het levende water van Gods geest overstromen. Iets waar we in Jesaja 58 ook over gelezen hebben. Opkomen voor het recht. Hongerigen te eten geven. Naakten kleden en nog meer. Kort samengevat. Leven vanuit de liefde die Christus ons geschonken heeft. En zoals Jezus dat verwoordt vanuit de bergreden. De geest van God die in ons door wil werken. Zodat in geestelijk opzicht geloof dat groeit, geloof dat vertrouwt, maar ook geloof dat door liefde werkt. En dan komen de leerlingen terug. Ze lijken niets te zeggen, maar wel staan ze verbaasd. Er staat dat ze verbaasd zijn. Je ziet ze denken, dit doe je toch niet? Spreken met een vrouw en dan nog wel met een Samaritaanse. Maar Jezus doet het wel. Of Jezus nog water van haar gekregen heeft, het staat er niet. Ze laat wel haar kruik en hopelijk ook haar emmer staan. Als ze naar het dorp terugkeert en daar de mensen vertelt over wat haar is overkomen bij de put. Er is iets met haar gebeurd, waardoor mensen naar haar luisteren en niet met hun hoofd schudden, omdat mensen het weer een maal ontmoet, de zoveelste. Blijkbaar straalde ze iets anders uit. Rivieren van levend water zullen stromen uit het hart van wie in mij gelooft, staat Johannes 7. Deze vrouw kwam geloofwaardig over. Jezus moest door Samaria gaan. Hij nam geen omweg. Hij nam geen omweg om de vrouw te benaderen. Hij moest deze vrouw ontmoeten. De zogenaamde mensen, nette mensen moesten hem niet. Die wisten het allemaal wel. Maar deze vrouw, wier leven een put van ellende leek, werd nu een bron van leven. Ook voor anderen. En als je zelf iets voor anderen kunt betekenen, dan maakt dat je blij. Kun je ook meer, dat geeft je energie. In die stad Sigar, waar de vrouw naartoe is gevlogen, kwamen veel Samaritanen tot geloof in Jezus. Door het getuigenis van de vrouw. En later zegt ze, wij geloven nu niet meer om wat jij gezegd hebt. Gelukkig maar dat mensen niet geloven vanwege een mens. Maar we hebben het zelf gehoord. En we weten dat de werkelijk redder van de mensen is. De mensen kwamen tot een zelfstandig geloof. En dat is ook heel belangrijk. Want dan hoeft het geloof ook niet te vervliegen als je teleurgesteld raakt in een mens, in een gelovige. Dat is helemaal niet zo moeilijk. Mensen krijgen kansen bij Jezus. De keus aan de mensen om met Jezus in gesprek te gaan. En zich te laten benaderen, aanspreken. En het kan ook best wel eens lastig zijn. Want Jezus groopt niet om de vinger bij de zere plek te leggen. Alleen hij doet het niet om er zout in te strooien. Maar om te helen, zodat de mens weer verder kan. En vervolgens weer anderen verder te helpen. Omdat uit jou, als het ware, water opwelt dat anderen verkwikt.
met het opstaan en leven, dan zijn wij beelden van hoop. Amen. Ik wil voor u de geloofsbelijdenis lezen die geschreven is door Edward Schillebeeks. Ik zie erbij staande. Als het mogelijk is. Ik geloof in God de Vader, de almacht van de liefde. Hij is de schepper van hemel en aarde. Van heel deze ruimte met al zijn geheimen. Van deze wereld waarop wij leven en van de sterren waarheen we reizen. Hij kent ons van eeuwigheid. Nooit vergeet hij dat wij uit stof van de aarde zijn gemaakt. En ik geloof in Jezus Christus, de enige geboren Zoon van God, voor alle tijd uit de Vader geboren. Hij heeft uit liefde voor ons willen delen in onze geschiedenis, ons bestaan. Ik geloof dat God ook op een menselijke wijze God voor ons wilde zijn. Ja, hij heeft als mens onder ons gewoond. Een licht dat scheen in de duisternis.
Maar de duisternis heeft hem niet begrepen. We hebben hem aan het kruis geslagen. En hij is gestorven en begraven. Maar hij vertrouwde op Gods laatste woord. En is verrezen, zeggend dat hij onze plaats zal bereiden in het huis van zijn vader, waar hij nu woont. En ik geloof in de Heilige Geest, die Heer is en het leven geeft. Wanneer er profeten onder ons zijn, is hij het die hun vuur geeft en taal. Ik geloof dat de mensen samen op weg zijn, pelgrims, geroepen uit de verstrooiing, om één heilig volk van God te worden. Want ik belijd de bevrijding uit zonden en de kracht tot liefde. En ik geloof in het eeuwig leven, in de liefde die sterker is dan de dood. Een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Ik geloof dat ik hopen mag op een leven met God en met elkaar tot in eeuwigheid. Glorie voor God en voor de mensen vrede. Amen. Laten we elkaar dus zingen, lied 304, 1 en 3. Laten we danken en bidden en ons gebeden afsluiten met het gezamenlijk bidden van het Onze Vader. Trouwe en barmhartige God, dank u wel dat u door Jezus hebt laten zien dat ook al zijn iets niet gewend, iets toch goed kan zijn. Dat mensen eerlijk aangesproken en benaderd kunnen worden. Maar dat we soms de moed moeten hebben om verder te kijken naar de buitenkant. Wij bidden u voor mensen die door omstandigheden naar de rand van de samenleving geraakt zijn. Dat zij de kans krijgen om te laten zien wat ze aan goede kwaliteiten in huis hebben. Dat zij die kans dan ook aangrijpen.
Wij bidden nu voor al die mensen die zich niet geaccepteerd voelen. Niet geaccepteerd misschien al van huis uit, omdat ze niet aan de verwachtingen voldoen. Niet voldoen aan de verwachting die de maatschappij stelt, die prestatiedruk. Dat zij zich kunnen ontplooien met wat ze in zich hebben en zo mens kunnen zijn. Wij bidden nu voor mensen die ziek zijn. Zij die door vervelende, slopende behandelingen moeten worstelen. En zij die moeten leven met een ziekte waar niets meer aan te doen is. Wij bidden nu voor hen die weten dat een aardse tijd in zicht is. Het eind van de aardse tijd in zicht is. Geef hen rust en vertrouwen dat er een God is die er voor hen is. Ook kunnen ze daar misschien geen beeld bij vormen wat dat is. Doodgaan, overlijden, sterven, of wat voor woord er ook vergeven. Maar dat er toch iets komt van het komt goed. Wees met hen die weten dat ze achter zullen blijven. Het leven er zo anders uit zal zien zonder. Wij bidden nu voor mensen in landen waar oorlog is. De bekendste zijn voor ons Israël en Gaza, Oekraïne. Maar er wordt nog zoveel meer geleden door mensen die land en situatie geen dagelijks nieuws is. Maar het gaat wel om mensen. Mensen die verplicht worden om te vechten. Mensen die helemaal niet willen vechten. Maar wel misschien dood uitkomen of gewond, getraumatiseerd, omdat ze moesten. En al die en hun nabestaanden, partners, ouders, kinderen, vrienden en vriendinnen. En al die mensen die door de oorlog bang zijn, verstoken zijn van de basisbehoeften als eten, drinken en medicijnen. God, wat kunnen mensen elkaar toch veel ellende aandoen. En toch zijn het mensen. We bidden nu dat ze in gaan zien wat ze elkaar aandoen. En ze afvragen of dat hun ideaal wel waard is. Het ideaal van meer land. Het ideaal van de neuzen allemaal dezelfde kant op krijgen. Of dat wel waard is. Dat ze gaan kijken hoe het ook anders kan. Om met elkaar te leven. God, uw Zoon Jezus gaf uit liefde zijn leven. Zijn kruisdood doorbrak de geweldscyclus. Maar we kunnen er niet onderuit. Er is nog steeds geweld. Wij bidden u, geef vrede. Te beginnen bij onszelf en in onszelf. En met onszelf. In stilte leggen wij voor wat we u graag zouden willen zeggen en nog niet gezegd is. Zo bidden wij u samen. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. Leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot de eeuwigheid. Amen. Nu gelegenheid voor het geven van uw collecten. Zullen we met elkaar zingen lied 538, 1 en 2.
Ontvangt, voordat u van u heen gaat, de zegen van de Heer als teken dat hij met u verder wil gaan. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de verbondenheid met de Heilige Geest, zij met u allen.